Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Volgens minister van Volksgezondheid Suzy Camelia Reumer is het mogelijk dat er meer specialisten op Curaçao aan de slag gaan. De Raad van Ministers heeft daar onlangs een beslissing over genomen. Camelia Reumer vindt het belangrijk dat de wachtlijsten voor specialistische behandeling lager worden. Zeker met de opening van het nieuwe ziekenhuis moet er meer worden geïnvesteerd om te zorgen dat iedereen op tijd medische zorg kan krijgen. Dat heeft de minister van Volksgezondheid in het parlement laten weten. Een stuk grond van 7 hectare groot in Jantiel is gisteren verkocht. Het is het gebied waarop de fundering van het Puerto Oasis project is gebouwd. Gisteren werd het tijdens een veiling verkocht voor 5,5 miljoen gulden. Niet bekend is wie het terrein heeft gekocht. De inzetprijs voor de openbare verkoop was door Girobank bepaald op 4,8 miljoen gulden. Het project voor de bouw van verschillende luxe woningen in de buurt van Caracas Bay is begonnen in 2009, maar ligt al jaren stil. De bouw was een initiatief van de groep GHL Hotel. De nieuwe directeur van het Curaçaose toerismebureau, Paul Pennekoek, heeft gisteren heel positieve cijfers gepresenteerd over het toerisme tot nu toe in 2018. Dat gebeurde tijdens de zogenaamde eindejaarslunch van de VBC. Volgens Pennekoek is het totaal aantal toeristen dat naar Curaçao gekomen is in 2018 7% hoger dan in de voorgaande jaren. Het aantal cruise-toerisme is gestegen met 23%. In totaal is de economische impact van het toerisme in 2018 tot nu toe 974 miljoen Amerikaanse dollar, aldus Pennekoek. Hij kijkt er naar uit om dat aantal nog verder te gaan vergroten in de komende jaren. Directeur van de CHATA, Organisatie voor Hospitality en Toerisme op Curaçao, Miles Mercera, zegt dat het goed zou zijn als we een speciale minister voor toerisme zouden hebben. Op die manier kan er meer werk worden gemaakt van investeringen in de toerismesector. Dat zei Mercera gisteren. Hij vindt dat het op zich niet slecht gaat met het toerisme, maar dat we het zakelijker moeten aanpakken. En in die zin past het wel als er een speciale minister voor toerisme zou zijn. Ter hoogte van Ascension zijn gisteren wrakstukken aangespoeld die in eerste instantie leken op onderdelen van een vliegtuig. Na nadere bestudering lijkt het te gaan om een lanceerraket die eerder in Frans-Guyana is gebruikt om satellieten in de ruimte te brengen. De zaak wordt verder onderzocht. Een gevangene in Bonaire is bijna komen te overlijden doordat hij lange tijd geen medische hulp kreeg. Dat schrijft de Extra vandaag. De gevangene had meerdere keren gevraagd om hulp, maar dat werd hem geweigerd. Uiteindelijk werd hij naar een ziekenhuis gebracht en daar vertelde men hem dat hij bijna was overleden als gevolg van een infectie. Volgens de gevangene heeft het er misschien mee te maken dat hij een buitenlander is en daarom minder rechten zou hebben, zo meldt de krant vandaag. De zaak wordt onderzocht. Op 21 december zal de Arubaanse regering een Memorandum of Understanding tekenen voor de verbintenis met een fast ferry tussen Aruba en Curaçao. Dat heeft minister Chris Romero gisteren verteld. Volgens hem is er nader overleg geweest met Steven Martina op Curaçao en zou er dus in 2019 een bootverbinding tussen de twee eilanden gaan ontstaan. De Curaçaose honkballer Jurickson Profar heeft aan aandacht niet te klagen. Er zijn verschillende teams die interesse in hem hebben, onder meer de Oakland Athletics en de Texas Rangers, zo meldt de Extra vandaag. De Curaçaose honkballer heeft een goed seizoen achter de rug en staat bij veel verschillende clubs op het netvlies. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.